Van harte welkom bij het voorprogramma. Een programma van L1 en Pop in Limburg. Dat gaat over alles wat speelt in de Limburgse muziekindustrie. Met deze keer aandacht voor Kwartier 77, een hiphop platform in het noorden. Van harte welkom Isaiah en Cedric. Dankjewel. Jullie keken elkaar aan een paar jaar geleden en zeiden, weet je wat mist? Kwartier 77. Ja. Waarom ontbrak dat op dat moment? Toen wij begonnen, toen was de eerste lockdown in 2020 met corona. En wij waren altijd al geïnteresseerd in hiphop. En toen viel alles een beetje stil en toen zaten we een beetje te denken, ja, wat kunnen we eigenlijk doen in deze tijd? Want het zal nog wel lang duren dat we niks kunnen doen en een beetje binnen zitten. En Cedric die was al nummers aan het maken voor zichzelf, singles. En in Venlo was niet veel te doen qua hiphop. Qua hiphop muziek. We hadden geen idee wat zich afspeelde in de stad. Dus ik belde Cedric om en zeg, laten we op zoek gaan naar jongens die ook muziek maken. Want dat is eigenlijk het enige wat we nu nog een beetje kunnen doen. En laten die bij elkaar brengen. En laten we samen muziek maken, kijken hoe we elkaar kunnen ondersteunen en versterken. En toen zijn we op zoek gegaan naar een studio. En daar is eigenlijk Kwartier 77 geboren. Een soort van collectief van allerlei producers, rappers, andere makers. En ja, we staan nog steeds. Want Cedric, jij maakt ook muziek. Laten we luisteren naar een klein fragment. Baba niet getrimd, haren vroes en mijn oudje die stikt, maar ik voel me toch fris. Wakker door de week, kids op de blok, zegt ze alles kids, zien setje, hij is fris. TP, kapotte Nike Air Max, draag hier geen dread, maar niet uit, ik ben fris. Was het voor jou inderdaad zo dat het lastig was om met andere artiesten in contact te komen? Ja, het was wel lastig. Natuurlijk, ja, je weet, als je in Venlo zelf woont, je kent wel via mensen die wat doen. Maar er was niet echt zeg maar, een infrastructuur zeg maar, om muziek te maken. Ja, het was niet echt een gemeenzamelijke studio waar je naartoe kon gaan en van een organisatie die zeg maar, echt dingetjes organiseren. Voor als je in andere steden gaat kijken, dan weet je, ze hebben open mics of ze dan nu schrijverskampen. Maar dat was, ja, pre-2020 was het nog niet echt aan de orde. Dus ja, dat maakt het wel lastig om echt te connecten met andere artiesten. Jullie zijn daar met z'n tweeën onder andere mee begonnen. Hoe is dat uitgegroeid? Hoeveel mensen kennen jullie nu? Hoeveel mensen spreken jullie? Nou, het begon met ons eerste schrijverskamp in oktober 2020, waar we ongeveer 20 artiesten, lokale artiesten, bij elkaar hadden gebracht om samen muziek te maken, een weekend lang. Hadden we dan een studio en we zaten dan de hele dag. En vorig jaar oktober hebben we ook een schrijverskamp gehad, waar we ook ongeveer met 20 artiesten, wel een compleet verschillende pool. Dus in die jaren hebben we wel een beetje kunnen kijken wat voor artiesten lopen er rond, wat is de groep. Maar we hebben nu in totaal, denk ik, als we kijken naar artiesten lokaal, ongeveer 40 tot 50 artiesten wel langs zien komen. En ja, buiten de stad hebben we veel mensen leren kennen door ons platform. Van programmeurs tot productieleiders. Ja, een flinke groep bij elkaar gekregen. Je hebt het over dat schrijversweekend. Laten we heel even kijken hoe dat eraan toe ging. Ik kom van de buurt. Kom van de buurt. Ja, de buurt. Kom van de buurt. Kom van de buurt. Ja, de buurt. Wat is op zo'n moment het belangrijkste, Cedric, als je meedoet aan zo'n schrijversweekend? Het belangrijkste is denk ik, jij jezelf toch bewijzen. Want je gaat ook met andere artiesten. Ja, dan komt de competitie een beetje op gang. Ja, zeker. Ja, vooral in hiphop. Hiphop is sowieso een heel competitief genre. Je wilt altijd de beste zijn. En ja, bij zo'n schrijverskamp is dit anders het geval. Daarnaast is het ook wel gewoon, je wilt ook gewoon een goede vibe, een goede sfeer erin hebben. Dus het is ook natuurlijk met elkaar aankijken, in het proces, wat kan die doen en wat is zijn of haar kwaliteit. Dus in het begin is het nog vaak een beetje zoeken, maar je merkt op een gegeven moment ook wel, die klik die komt er wel, zeg maar. En wat haal jij daaruit? Is dat voor jou echt, op zo'n moment wil ik tracks af hebben of ik wil juist gewoon een beetje inspiratie of mensen leren kennen? Ja, ik denk voor alles. Ja, ik denk beide. Je wilt jezelf inderdaad bewijzen, je wilt echt tracks echt afmaken. Maar je wilt ook andere mensen leren. Want weet je, iedereen heeft zijn eigen kwaliteit. En iets wat jij misschien niet wist, kan je van die anderen overnemen en vice versa. Dus het is echt alles bij elkaar. Kwartier 77 is iets wat eigenlijk vanuit onderaan is ontstaan. We hadden allebei een passie en zijn vanuit daar verder gaan werken. En daarbij zijn we heel erg maatschappelijk betrokken geraakt. Dus ook met jongeren die bijvoorbeeld muziek gewoon heel leuk vinden om te maken, maar het meer als een hobby zien. Dat is eigenlijk waar Kwartier 77 mee is begonnen. En nu zijn we bezig om een boekingskantoor aan de andere kant op te richten. Dat is Kwartier Music Agency. En dat is dan weer voor artiesten die echt willen professionaliseren. Dus graag op festivals willen staan, voor programma's willen draaien. Die echt van muziek hun werk willen maken. En ja, met dat een beetje in ogen proberen we eigenlijk aan de ene kant zoveel mogelijk
jongeren die iets met muziek willen te ondersteunen, te begeleiden en te helpen groeien. En aan de andere kant willen we echt kijken met artiesten die echt willen professionaliseren. Kunnen wij jou naar een hoger niveau brengen samen? En kunnen we kijken of je echt van jouw hobby jouw baan kunnen maken. Ja, dat is vaak wel een belangrijke stap, denk ik, die jullie nog bieden met Kwartier 77. Dat je niet alleen zegt de deur is open en iedereen kan meedoen. Want dat is super tof, maar dat gebeurt denk ik wel op meerdere plaatsen. Maar dat je ook dat next level kunt waarborgen. Maar hoe doen jullie dat? Waar halen jullie die expertise vandaan? Dat is eigenlijk leren zoals het gaat. We hebben allebei niet per se een educatieve achtergrond in de muziek. Het kwam echt vanuit onszelf, omdat het een hobby was. En vanuit daar leer je heel erg veel in de praktijk. En die kennis die we daar opdoen, proberen we mee te geven aan de artiesten die zelf misschien ook niet een educatieve achtergrond in de muziek hebben. Dus zo proberen wij in ieder geval veel kennis te vergaren door te netwerken en dat dan weer door te geven. Heb je een voorbeeld, ik ga even kort door de bocht, maar heb je een voorbeeld van iets waarvan je zegt, dit kunnen we altijd meenemen aan een artiest, begin hiermee, want dan... Ja, doen. Gewoon durven. Want wat wij vaak merken is dat artiesten niet echt de stap durven te zetten om bijvoorbeeld op een streamingplatform hun muziek uit te brengen en daar nog heel huiverig in zijn. Maar soms moet je het gewoon doen en dan kijk je vanzelf hoe je muziek wordt ontvangen. En vanuit daar kun je zelf ook weer, heb je ook een bepaalde manier van reflectie. Want je kan kijken, hoe slaat mijn nummer aan? Ja, je luistert naar de feedback van anderen en vanuit daar ga je al vanzelf groeien. Maar als je dat al niet durft, dan heb je ook geen idee hoe je muziek wordt ontvangen. En dan is het een kwestie van consistentie. Ik denk dat... Hoe is het voor jou, Cedric? Ja, want aan de ene kant ben je dat natuurlijk mensen het vertellen, maar aan de andere kant moet je het ook zelf doen. Ja, klopt. Ja, kijk, als zij zegt, het is gewoon doen. Ik had het voordeel dat corona was, dus ik had heel veel tijd om te experimenteren. En ik heb in die jaren, 3 jaar, ook inmiddels wel wat geleerd. Zeg maar, je moet toch wel consistent zijn, zoals zij al zei. Maar bijvoorbeeld de track, het liedje wat we net hoorden, Fris. Weet je, ook daar zeg maar, een hele video doorheen maken. Dus niet die alleen... heel mooi is geworden trouwens. Ja, bedankt. Cool. Dankjewel. Weet je, en in het begin was het gewoon, dan zet ik een liedje online op Insta. En dan was het gewoon van, ga het nu checken. En dat is het. En nu heb ik daar zeg maar, veel meer manieren omheen gehad. Maar hoe kan je zo'n release echt te bouwen? Hoe kun je zeg maar, mensen geïnteresseerd laten raken in dat liedje? En dat is ook dingen, weet je. Kijk, en wij kijken ook af naar andere artiesten die al verder ons zijn. Ook in het buitenland, daar kijken we ook gewoon van af. Wij proberen dat ook voor onszelf en ook aan de andere jongens en meisjes zeg maar, die informatie door te geven. Mooi. Als je dat wil leren, dan moet je dus naar Kwartier 77. Dat en nog veel meer natuurlijk. Dank jullie wel dat jullie daarover wilden vertellen. In Venlo, studio in Blerik, die hele omgeving. Mensen kunnen zich gewoon bij jullie melden. Ja, we zitten in Jack's Jongerencentrum. En dat is een openbare plek. Dus zeker voor jeugd die daar los van muziek een spelletje wil komen doen of wat wil gamen of daar wil connecten en hangen, dan zijn ze ook daar welkom. En wij zijn Jack's dankbaar dat we daar onze vaste werkplek hebben kunnen maken. Dat is jullie ook sowieso. Er wordt al gezegd worden. Jullie bedankt voor jullie komst. Isaiah en Cedric, dit was het voorprogramma. Wil je nou meer weten over pop in Limburg? Ga dan vooral nog even naar l1.nl. Daar vind je meer over Kwartier 77, over pop in Limburg en over alles wat speelt in de Limburgse muziekindustrie. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer.